Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Yo gasten, Stu welkom bij een Splexplit nieuwe vlog. En vandaag ga ik naar de rally, naar het Nomloop van Vlaanderen. Maar pas op, nu is het juist nog maar de shakedown. Oh, ik zei, ik ga je film te maken over de shakedown, dat wil ik een chic zijn. En ja, kijk, dat is het. Mijn rally komt staat daar, gasten. Ik ga kijken wat ik rally, nee, tegenwoordig, ik ga naar rally rijden, zo. Dat ben ik een dik, wat ik nu aan het doen, nog een keer gaan tanken. Misschien moet ik nog achter een kaart voor papa ook, ik ga het nog zien. En ja, toch gaan we er naar de rally gasten, we zien dat heel zitten. Wanneer ik juist het lawaai laten horen, had mijn auto en hangstee. Ja, dat is ons gewoon niet. Hoe noemen ze dat? Een cold start. Ik zei dat tegen een cold start. Ja, het is hier al, het was Vlaams te doen. Ja, gasten, je is de route geraakt, zullen? Amai, het was ja, je naar de kastelen staan. Het zat een braaf voor het hartstiert. Wat ik ook moet vertellen over de auto, het CV. Wat wil dat zeggen? Centrale vergrendelingen. Dat is heel gemakkelijk, hè? En voilà ze gasten, we zijn toegekomen op de rally. Het is juist die passeert met een beamer. Ja, je was nog vrij voorzichtig. Ik zou dat ook kunnen pezen, kijk. Allee, ik bedoel dat vrij voorzichtig zijn, dat zou ik ook kunnen gasten. Ja, hou, moet niet pijn dat ik een overzot ben voor te rijden. Weer een beamer. Ik ben op film. Hij is zo voorzichtig zijn. Helaas, dat was er al meer boomcap, hè. Voilà, het is er al nog één, zullen. Ja, Charles, als we passeren hier aan de lopende baan, dat is hier wat, ik kijk hier mijn werk. Poh, amai zeg. Ik heb zin. En ik weet niet of je kunt zien, maar ze zijn er alweer met een helikopter. Waar is het dat? Je ziet hier wel niet eerst het filmpje. Oh, het is er alweer een, maar mensen toch. Hé, daar is hij vliegen, een helikopter. Kijk, daar is chic zijn we gasten. Ah, het was even gemak, het was even gemak. Kijk, ze rijden met tweeën, zeg. Komt dat tegen, ze hadden elkaar zijn gat rijden. Zijn hier al mijn verzekeringspapieren uit al? Oei, zijn in slapen voor een tip me. Ah, nu zijn jij zijn huizen gevonden.
Hupla, die staat al verkeerd zeg. Hé, dat is hier in Sarel, kom maar. Wat verdikke dat kram af vooruit. Ja, en we zitten er al, ik moet ons strooien in mijn mond en wat. Jepla! Hopla, trap maar al de flippen. Jepla! Hehe, weer een tweede erin. Zou je recht naar elkaar zijn koffer in? Bus! Hola, dat is een Porsche, hè? Hé, kijk, dat is een dat we als eerste zien passeren. Hij is nog aan het oefenen. Dat is zo. Hepla! Hopla, dat is de boomkap, hé. Nee, ja, weer eens keer staan, weg kijk maar goed, hé. Mooi, wat een raar lawaai. Hepla, hij is weg, hè. Oh, dat is hier. Hola. Hey, zijn we een bieber, hè? Hehe, kijk, dat is niet aan onze show. Hé, het is weer van dat heel ver en dik, hè? Hey! En omdat dat een BMW was, heb ik daar nog gezwaaid. Oh, kijk, daar zijn er niet daar, hè? Heel van het wijzen. Hé, kijk, dat is weer die beamer, hè? Ga je gaan met dat? Hé, kijk hier, chique rally gasten. Een werkkabinetten, een Audi, nog een Audi en een BMW. En ik pees dat al diesels zijn, man. Kijk dat gasten, nou die koeien, die staat er een hun en dat water. Allee. Hé, daar is er nog maar lucht bij gasten. Hepla. Oei, dat is niet goed voor de filmen. Ja, van eens gast, met dat die Charles hier met lucht begint te rien, is dat een beetje moeilijk voor dat te filmen, hè. Maar ja, we gaan dat eigenlijk proberen, hè. Hey, kijk daar, zijn we weer in de 30, hè. Hopla. Wat verdikke gast, het is weer in de 30, het is dit met de rally van de beamers. Hopla. Dat niet ziek was.
Ja, gasten, en dat was hier dus de laatste auto dat ik hier filmde. Oh, het zit hier een mug uit mijn micro. Allee, bzzzt, hup, weg ermee. Dat was dus de laatste auto dat ik hier filmde. Oh ja, het komt te donker, je gaat alleen nog maar luchten zien. Daarmee moet je er nog een zonnebril aan doen. Ik ga dat filmpje toen in elkaar steken, dat het online komt. Ik ga zeker ook naar de rally, naar de rechte rally. Dat is nu zoals ik nog maar trainingen. Alles is te veel bedankt voor het kijken en misschien zien we elkaar wel op de rally. Allee, tot den draai.